Onze volgende spreker van vanavond is niemand anders dan die mevrouw met een hele moeilijke naam. Gwamungindi Mwaki Pisele. Gwamu. Wat is het? Mwaki Pesile. Ze gaat het straks zelf zeggen, ik ga er vragen. Gwamu, zoals ze ook wel genoemd wordt, is life coach. Ze beschikt over een bachelorsdiploma in psychologie. Gedurende haar studie en eerdere functie als hoofdcoach en onderzoeksassistent heeft zij zich bekwaamd in rigoureus denken. Deze scherpe analytische vaardigheden vormen de basis van haar coaching, die geworteld is in op cognitieve psychologie gebaseerde technieken, positieve psychologie en coaching. Ze presenteert zich als een vriendelijke, niet-oordelende combinatie van life coach, mentor en humorvolle vertrouweling, waarbij ze aanzienlijk beter advies geeft dan je vrienden. Echte Odo. Bovendien richt ze zich op het aanleren en overdragen van effectieve strategieën om met het brein om te gaan. Dames en heren, Gwamu. En ik heb graag dat je ons gewoon zegt hoe je naam wordt uitgesproken, hoor. Maar ik ga de hele avond wel gewoon Gwamu zeggen. Ja, dus mijn naam is Gwamungindi moi. Kipesile, alsof je een kusje geeft, moi. Kipesile. Mijn vader is Afrikaan, hij is van Tanzania. En ik maak die grap dat hij gave me the blackest name he could think of. Want mijn broers en mijn zusters hebben niet zulke moeilijke namen, hè. Maar goed, Gwamungindi, but my friends call me Gwamu. We're gonna be friends, want ik ga mijn fuck-ups delen. So you can just call me Gwamu. Kennen jullie die spreekwoord that people want you to do good, but not better than them? Dat komt zo van jullie chest, right? Oké. Waar, en dan als je een beetje beter dan hun doet, dan they quote-unquote start to hate, right? Dat zal ze waarheid hebben. Maar wat ik wel 100% zeker weet, is that people, inherently, we do not like perfection. Als je kijkt naar alle sprookjes en alle tekenfilms waar we kijken, we're not rooting for the perfect sister met perfect haar, die heel slim is en die alles altijd goed doet en die is geboren met een gouden lepel in haar mond. We're not rooting for them. We're rooting for the underdog. We're rooting for the human die fouten maakt en nog steeds successen boekt. Dus imperfection, in onze streven om perfect te zijn, sometimes we even disconnect with people. Being human, showing your imperfection, geeft kans om te connecten. En dat wil ik vanavond met jullie doen. Ik wil connecten. Right? Laat mijn mens jouw mens ontmoeten. Right? Because ik ga 3 fuck-ups met jullie delen. En ik sprak nog met die andere panel ladies. En ik zei ze, toen ik aan het nadenken was over mijn fuck-up, I was like, okay, is this fuck-up fucked up enough? Right? Like, what am I gonna share? En ik was aan het graven. En it actually reminded me of something. It reminded me, weet je, het brengt me naar een onzekere plek. Like, is it fucked up enough, right? Het brengt me naar een onzekere plek en het brengt me naar toen ik tussen 20 en 26, 27. Want tussen 20 en 26 heb ik 3 verschillende businesses gehad. Ik ben na 4, 5 jaar life coach. En this is how people know me. This is what I'm doing. Daarvoor zien mensen me op tv. Daarvoor heb ik projecten gedaan. Mooi. Maar voor dit alles, I was kind of fucking up. Right? Ik was bezig. Ik wist dat ik iets wilde doen. Right? Ik wist dat ik wilde bewegen. En ik voelde soms dat ik te slow aan het bewegen was. Dus dan werd ik wakker met goede ideeën. Right? Ik ben gestart met Nanny Plus. Nanny Plus was een nanny care. En dan zouden we op de kinderen letten. En dat heb ik met mijn vriendin gedaan, met mijn bestie toen der tijd. Maar actually, ik kan niet echt langer dan 2 uur met kinderen zijn. Dus het was wel een gat in de markt. Maar it was draining me. Also, the parents were reading me, right? En het ging niet, right? En uiteindelijk, it crashed. Toen ben ik gestart met plus-size essentials. Ik wilde plus-size kleren kopen en verkopen, omdat ik dacht, het is een gat in de markt. Right? Weet je, een beetje, let's make that money. En ik hou een beetje van fashion. Ik dacht, let's do it. Dus weer een creatief idee. Maar I wasn't really passionate about it. Ik had ook geen marketing background. I
was trying. Ik heb iets tegen de muur gegooid. En het failed. En ik heb al mijn spaarcentjes bij elkaar gehaald. Weet je? Mijn ouders gevraagd voor een soort lening. En al mijn dollartjes heb ik kleren gekocht. En sommige liggen nog steeds in mijn kamer. Of ergens, right? En toen dat niet werkte, toen dacht ik... Weet je, studenten zoeken altijd naar werk. Ik ook. Laat me een studenten-uitzendbureau creëren. Like, good ideas, right? Maar de praktische implicatie is punt 2. Because, like, wat was mijn netwerk toen? Like, oké, studenten uitzend. Waar zijn de studenten? Waar zijn de bedrijven? It was a really good idea. En ik kan goed praten, dus ik kan het goed verkopen. En ik weet niet of jullie YLI kennen. YLI is Young Leadership of America Initiative. En als je een programma, als je een business oplevert, dan kan je een exchange program doen. En mijn business idea was zo goed dat ik door de eerste selectie kwam. En bij de tweede selectie, dan moet je wel gesprekken met ze hebben. Dan viel ik wel door de man. Because again, I wasn't really passionate about it. En omdat ik een beetje onzeker was, dan liet ik buiten dirigeren wat ik wilde doen. Dan liet ik kijken, oké, wat is een gat in de markt? En then I was moving. En toen ik uiteindelijk klaar met psychologie was en I decided, I am going to become a life coach. This is the passion I have. Ging alles gewoon makkelijker. Right? Ik hoef niet 20 uur van tevoren lines te oefenen voor ouders. Weet je, het kwam van mijn hart. En dus al de fuck-ups, dat betekent dat ik 8 jaar van mijn leven 4 businesses heb geprobeerd. En de laatste 4 jaren, this is what I do. I'm a life coach. Tweede fuck-up dat ik met jullie wilde delen, is nadat ik een life coach was, I had the passion, I had the drive. People see the authenticity. Dus het ging. En toen kreeg ik mijn eerste contract binnen. Een bedrijf benaderde en ik kreeg een contract binnen. It was the type of contract waar toen ik het tekende, I was like, echt cool. Doe alsof je het bedrag al hebt gezien een keer. Weet je, ik moet niet te druk doen. Otherwise, weet je, gaan ze doorhebben dat I'm new to this. Dus ik ben daar, acting cool. Ze dachten, oké. Dus ik teken het. En wanneer ik in de wagen ben, I'm like, oh my god. Dan doe ik mijn eerste contract. Achteraf zie je dat uiteindelijk money is money en dan gaan ze maar door. Maar het was wel mijn eerste big quote-unquote bag die ik naar binnen kreeg voor iets dat ik leuk vond om te doen. En wat ik dus moest doen voor het bedrijf is, ik moest mensen trainen. Dus de verschillende, hoe noem je dat? Lagen van het bedrijf moest ik trainen. En I'm good in what I do. Ik ga. Het lukt. The people love me. En ik kan ze goed. Mijn skills, mijn tools kan ik goed overbrengen. Dus het gaat met de eerste lijn, gaat met de tweede lijn, gaat met de derde lijn. Laatste dag, Marriott, ben ik daar. En ik ben met staf. Ik ben met de managers. Ik ben met de directeur. En of course, ik begin met mijn verhaal. Wat ik al voor alle lijnen al heb gedaan. Ik begin met het verhaal. En dit waren Hollandse mensen. En to me, Hollanders zijn een beetje directer. Right, ze zijn directeur. Waar ik een docent op ADEC had, een Surinaams docent, die gaat zeggen, je werk kan een beetje beter. Een Hollandse docent gaat zeggen, dit is bullshit. Try again, right? Dus er waren een paar Hollanders daar, dus ik voelde wel een klein beetje geïntimideerd en ik was bezig mijn verhaal te doen. And then they started to ask me questions. Logical questions. Want het is één ding to know what I do. I'm a life coach. Ik werk met emotionele regulatie. Dit is wat ik doe. But then they started asking me, okay, wat wij doen, hoe connected met wat jij doet? Wat was je toegevoegde waarde voor het bedrijf? En ik stond daar. En dan was die directeur daar. HR begon vragen te stellen. They were ganging up on me. Iedereen. En er waren wel 2 dames die voor mij aan het praten waren. En dit is wat ze doet. Dit is hoe de impact gaat zijn. Dit is hoe ze het bij elkaar brengt. Maar ik was gewoon daar. Because actually, I didn't research. The company, actually. En wat hun toegevoegde waarde zou zijn. Because I thought, they liked me. Dat was het. Dus at the end of the day, I was like, don't cry. En ze stellen me de vragen. I'm like, oké, ik ga researchen. Geef me nog even. Maar 2 dames in die hoek. Ze nemen het voor me op. And everybody's looking at each other like, is this it?
En ik ga naar huis vanaf die auto. Weet je, ik loop in Marriott. Weet je, ik loop zo geweldig. Don't cry, don't cry, don't cry. En ik ben in de wagen en I just really cry. Want dat is echt een blunder. Die vragen die ze me stelden waren echt logical, actually. If I did my research. En dat heeft me geleerd, hey, it's not enough to be only good in what you do. En je kan niet altijd leunen op je charm. Right? Take that from me. Het werkt niet. Like, okay, en de beste combinatie is de charm. Being good in what you do. And also being able to... hoe je het kan verkopen voor mensen. Hoe je die link kan leggen. Dat betekent dat ik niet alleen geïnteresseerd moet zijn in wat ik doe. Maar ook wat zij doen. En hoe ik hun kan helpen. Dus ik ben naar mijn bed gegaan. Huilen, huilen, huilen. Ik denk van oké, fuck dit. Ik ga... I'm just gonna ghost them. Ik ga niet reageren. Ik ga het doen. Ik ga op mijn bed. I'm like, no, I'm grown. I can't do that. En daar kwam die split decision. Ik denk waar Shitel was, er zijn veel mensen geweest. Right? You got this feedback. And they were right. Want eerst vraag je tegen, but they were right. En dan ben je gewoon een soort crossroad en je moet kiezen. Am I gonna get better? Or am I just gonna run? En binnen een dag heb ik mijn hele PowerPoint veranderd. I did my research. Ik ben gaan opzoeken. Ik ben gaan googlen. Ik heb die link gemaakt. En ik heb het weer mogen presenteren voor ze. Right? So that was that. Mag ik even een beetje tissue? Een beetje veel. Oké. Dan gaan we naar mijn laatste fuck-up. En die van daarnet, dat was niet lang geleden. Dat was een jaar geleden. Right? Dus... it's still fresh. Ik weet niet of jullie de pijn hebben gehoord. Oké. Dat. En als laatst wilde ik delen. Ik vroeg de organisatie nog, guys. I want to share a fuck up. Ik weet dat we business gerelateerd zijn. But mental health is what I do. Dus ik wil ook een beetje delen. One of the things I will always... I regard as a fuck up in my life. Is jarenlang... I was struggling with my mental health. Ik heb mijn verhaal op social media gedeeld. Google it if you want. But I've been through a lot. En ik heb het nooit gedeeld. I never talked to someone. Somewhere in my youth heb ik gewoon besloten... I'm gonna deal with this alone. I'm just gonna die like this. Want het ging. School ging oké. Werk ging oké. Ik had een beetje charm, dus het ging oké. Right? Maar the moment I decided to seek help... The moment I decided to take care of myself... Everything went better. Everything went better. Like, mijn werk ging beter. Mijn self-esteem ging beter. Connecties met mensen gingen beter. Geld maken en op ideeën komen gingen beter. So I want to leave you with that. Sometimes also a fuck up is not taking care of yourself. Want jij weet toch maar buitenuit kunnen zeggen... Gwamu, het gaat goed met Gwamu. Het gaat goed, want het is charm. Maar jij weet hoe je voelt s'avonds op je bed. And don't fuck up by not taking care of yourself. Alles gaat makkelijker en beter when you take care of yourself. So I will leave you with that. Very inspiring. Dankjewel, Gwamu. En dan gaan we naar de mensen in de zaal. Niet iedereen tegelijk. Wie mag ik een beurt geven? Oh, jullie hebben geen vragen. Dat is overduidelijk. Gwamu. Sabrina to the rescue. Ja, het is geen vraag. Het is een ik ben dankbaar voor wat je hebt gedeeld. Want de manier van de herkenbaarheid was real. Vooral dat stukje van charm. You were speaking to me, girl. Dus... En eigenlijk ook dingen die moeten gaan gebeuren. Die op mijn pad zijn. Zowel jij als Shitel. Ik krijg echt van die wake-up calls met de bepaalde dingen die jullie zeggen. En charm en voorbereiding was één daarvan. Ik heb zo hard gelachen bij dat stukje van je presentatie. Maar ik lachte zo hard omdat ik eigenlijk huilde. Qua herkenbaarheid. Maar een vraag die ik dan toch wil toevoegen is... Bij dat stukje van mental health. Je zei, you effed up bij dat gedeelte. Ja. Wat was voor jou de wake-up call? Wat was voor jou de wake-up call? Nu is het genoeg van het plaatje en noem maar op. Als ik dat mag vragen hoor. Do you want
was like, hoe gênant kan ik het maken? Je mag het gewoon real doen. Weet je wat het was? Dus, I was... Again, je kan niet aan iemand zien wat her mental state was. But I was actually really going through it. En een van de manieren hoe ik wist dat I was going through it, dat was omdat ik 20 was en nog steeds plaste in mijn bed. Ja. Right? En niemand weet dat, want ik had een soort systeem. Ik kan mijn bed verwisselen en ik ging niet slapen bij mensen thuis. En mensen kwamen niet slapen bij mij thuis. Because my body was in such a severe state of distress. So high functioning depression and high functioning which are mental issues are real. Right? Niet iedereen ligt gewoon plat op de grond en doet niets. Oké, dus the day I decided to get help was ik werd wakker en ik had op mijn nieuwe telefoon geplast. Dat was even die eye-opening moment voor mij. Like, I'm not gonna do this nog voor 20, 40 jaar. Right? Zorg voor jezelf. Nobody's gonna do it. Niemand komt ons redden. We have to save ourselves. Dus dat beetje gênant. Maar het was wel echt die, hoe noem je dat? Dit gaan we niet meer doen. Ja. De druppel. Respect. Yes. Iemand anders uit de zaal? Die mensen daarachter hebben microfoonvrees, no? Can you ask me questions? I like questions. Well, first of all, sorry, laat me in het Nederlands praten. Ik vind je echt een geweldige public speaker, echt waar. Dus echt, je weet het al, maar het helpt altijd om het nog een keer te horen. Mijn vraag gaat voornamelijk over de grens tussen wie jij bent als persoon en hoeveel jij daarvan meeneemt in je dagelijkse werkzaamheden. Al helemaal als je terechtkomt in een omgeving waar mensen echt veel meer inzetten op praktische benadering. Bijvoorbeeld, je hebt het over Marriott en mensen die echt heel veel terecht waarde hechten aan de link tussen de service die jij levert en zeg maar waar je voor uitgenodigd was. Dus kort samengevat, waar is de lijn tussen hoeveel jij van je persoonlijkheid daarin meeneemt en welke overwegingen maak je daarin? Ik denk, I love the question. Ik denk dat hier komt het een beetje neer op ook wat Sheetal zei. It is being your authentic self is one thing. What I have learned is net een radio. Je leert jezelf stellen. Right? It's not about who we are. It's about who we have to become in certain situations. Soms zijn we te veel verliefd op wie we zijn. Right? En bijvoorbeeld, ik ben bijvoorbeeld very extroverted. I'm very talkative. Maar als iemand voor mij zit, it's their time to talk. Dat is dus een beetje jezelf accepteren voor wie jij bent. En dan leer je jezelf adjusten voor de doelen die je wil bereiken. En soms bij een room, ik heb mezelf voorbereid op een bepaalde manier. En I adjust to the room. That's it. Thank you. Thank you. Kan ik nog een extra vraag stellen? Ja hoor, ga je. Graag. Oh, super. Jalisa, mag ik nog één? Thank you. Ja. Ik zie je denken, don't do that. Just speak. I think because I also don't want to offend people. Dus ik moet echt voor mezelf ook op mijn woorden letten. Ik denk zelfs dat er heel veel ontwikkeling is gekomen, zeg maar, in Suriname wat betreft mental health. Ja. Maar ik kan me ergens ook nog wel voorstellen dat je soms in een omgeving komt of in situaties komt waar mensen daar anders over denken. Ja. Hoe ga jij als psycholoog, zeg maar, daarmee om? En dat van die managers en directeuren, dat was ook één van de drijfveren. Die 2 dames die voor me opkwamen, they were all for mental health. They understood the assignment. They begrijpen wat de toegevoegde waarde is. Maar nu wilde die directeur dat ik het voor hem uitleg. En hij is een van die, weet je, hij lijkt very macho, en weet je, just get up and do your job, achtig. En in dat soort gevallen, dan zak ik weer naar de humanness. Right? Ik kan heel veel theorieën en ideeën naar je toe gooien. Maar everybody knows what it is to be human. Right? And everybody knows what it is om uitdagingen te hebben. Mijn uitdagingen zijn anders dan de jouwe.
Maar pijn herkent pijn. En humanness herkent humanness. Dus wanneer ik met mensen erover praat, I don't shove it down their throat. I just talk to them as a human. En er is een quote die zegt, when the student is ready, the teacher appears. Niet when the teacher is ready, the student appears. So I will be teaching. En wanneer de mensen ready zijn, soms duurt het langer. Weet je, I appear. Dankjewel. Thank you, Gwamu. Terwijl de rest in de zaal nog nadenkt, wil ik dus teruggaan naar je eerste fuck-up. Ja. Het waren 3 bedrijven en de 4e ging succesvol. Ja. Ben je de mening toegedaan dat you have to be passionate about a business in order for it to succeed? It depends waar je googelt. Some people say no, some people say yes. Maar voor mij, passion is belangrijk. Like she says I'm a great public speaker, but I think I'm a great public speaker because I'm very passionate about it. I don't have to overthink it. Ik hoef niet 20 lines elke keer te oefenen, because I speak from the heart. En dat voel je. Dus ik denk wel, het wordt wel stukken makkelijker when you're passionate about it. Okay. If je want poesen, kan je natuurlijk ook. Oké, want als ik zo luister naar dat gedeelte van je verhaal, dan zou je denken van oké, je weet goede ideeën te bedenken, but maybe you have issues executing them properly. Want dat hebben we toch, je hebt mensen die goede denkers zijn, Ja. maar ze zijn geen goede uitvoerders. Ja, precies. So you would say dat je in die categorie zit. Dus maybe iemand zoekt om het uit te voeren en dat je gewoon ideeën produceert. So Yeah, I learned ook that een business kunnen zijn. Like, Ja. je bedenkt business ideeën en Ja. je laat iemand anders ze uitvoeren en je verkoopt ze. Oké. Ja. Dus laat me daarop aanvullen. You don't have to, want ik zeg hier, I'm very passionate. You don't have to be passionate. Maar it kind of helps. Dat wil ik gewoon delen. Oké. Lieve mensen, er is nog plek achterin voor de mensen die aanschuiven. Oké. Zijn er nog vragen, die mensen daarachter? Goed, zoals ik zie Ik zie heren, twee. man. Jawel. Ik ben zo blij met die heren die vragen gaan stellen. Is er een microfoon daar? Helemaal achterin. Als u uw hand even in de lucht houdt. Ik Ja. zag 2 handen zelf. Goedenavond. Jij hebt als hulpverlener kunnen signaleren dat je dus op een gegeven moment dat er iets mis was en je bent dus op zoek naar hulp gegaan. In hoeverre ben jij van mening dat hulpverleners die zelf hulp nodig hebben in staat zijn anderen te helpen? I love that question. Thank you. Voor de timeline of the story. Ik was nog geen hulpverlener toen. Ik was gewoon student, right? En het mooie van psychologie studeren is dat men komt altijd, we doen een intakegesprek. En dan vragen ze, oké, waarom wil je psychologie studeren? En de meeste mensen, ik ook, zeggen, ik wil anderen helpen. Dan kom je in de zaal en dan word je geconfronteerd met je eigen dingen. En dan leer je als eerst, you cannot pour from an empty cup. You have to help yourself first. Right? Aan de andere kant, ik denk dat iedereen met een human brain, ik neem aan iedereen, nobody is an alien here, right? Ondersteuning nodig heeft. Right? Een koning heeft raadsmannen. Muhammad Ali was the greatest boxer in the world. He had a coach. Dus er is no moment waar hij zegt, I am so good, dat ik het alleen hoef te kunnen. De beste tandarts van de wereld, als hij zijn tand moet trekken, gaat hij naar een tandarts. Dus het is important to know. It's like, ik praat niet hier vanuit, oh my god, I am so perfect. Ik ga jou komen leren. Ik praat met jou als een mens. Ik praat met iemand die struggles kent en die tools heeft geleerd om mezelf te helpen en ook jou kan helpen. Dat houdt ook in dat soms heb ik de tools nodig, ja. En kan ik mezelf niet toedienen. En dan bel ik een collega. En ik zal jou ook aanraden. Wees geen Bob de Builder met jezelf. Want dat was mijn fuck-up. This is what I was trying to do. I was trying to help myself. Right? Wat ook goed ging. Maar het is 2023. Je hoeft niet alleen te struggelen. Dus ik denk hulpverleners hebben... Iedereen met een brein heeft mensen nodig. Hulpverlener of niet. En het is belangrijk to speak with the... Ja. Met de geschikte mensen voor jou. Er was nog iemand naast jou? Dat wil ik wel horen. Ik heb je hand gezien. I saw it. Is er nog een vraag daarachter? Ja? Nee?
Oké. We doen nog 1 vraag voor Gwamu. 1 laatste vraag. Niet? Oh, hier. Lig je... Oh, u mag mijn microfoon houden. Ik heb een vraagje. Toen je dus die sessie had met het management, hoger management. Ja. En je had dan door van shit, ik ben hierop voorbereid. Ja. Wat doe je eigenlijk als je je fuck-up realiseert? Ga je door? Stop je? Erken je van ik ben fout bezig? Of hoe zou je er nu mee omgaan met alle kennis die je inmiddels hebt? Het eerste wat je meestal, if you're a human like me, het eerste wat gebeurt wanneer je fuck up realiseert is you want to get defensive. Toch? Want I felt like they were ganging up on me. En dan wil je soms terugschreeuwen. En dan wil je soms, weet je, de defense, weet je, you want to get defensive en je wil jezelf verdedigen. Maar soms is het ook goed om even een momentje voor jezelf te vragen. Sorry, ik was even afgeleid. Soms is het ook goed om even een moment voor jezelf te vragen. Dat heb ik ook gedaan. Ik zei ze, hey, let me research this. Right? Ik probeer ook wel niet. Het is wel belangrijk om... Gedeeltelijk ervan was een fuck-up. En een gedeelte ook niet. Dus you don't... I own my part in it. Maar ik hoef niet alles te ownen. Because you also don't want to... Weet je, wat is het woord dat ik zoek? I am an expert in what I do, right? So I want to own the part of my fuck-up. I try not to get defensive. Ik vraag de tijd die ik nodig heb. En wanneer je op je bed ligt, elke keer wanneer je fuck-up hebt meegemaakt, you have a chance. Dus ga je het boekje dichtmaken? Ga je andere kant op? Of are you gonna rise to it? And actually, I have a life hack for that. To me always. Every time I hear a no, every time wanneer I get a rejection, vraag ik juist meer. Want soms als je klopt op een deur en hoort nee, dan denk ik, oké, dit is niet mijn deur. Maar ik denk gewoon, ik moet gewoon meer vragen, ik moet gewoon meer doen. Ik vraag gewoon te weinig. So, yeah, that's what I do. Oké, dankjewel. Dankjewel. Dankjewel, Gwamu.